Rokomati. Mi apambos kopugiu namens bouwbedrijf INR, Blauwe Gevel. Indira Gandhiweg. Mi apambos kopugi ala rokomang sama roko sa isdona uso. Koroko die INR bouwbedrijf. Kom. INR bouwbedrijf is suku. 5 followers. 5 half was na 10 hand langer. Sdon dai arki rustig samotay. 5 followers. Sa je moest man doen, like followers. Je moest maar lezen wat plattegrond. Voor ons ook. Hoe maak je het moeilijk zijn? Je moest maar lezen wat plattegrond. No, a eerste one. Alamang, sawaroko die INR bouwbedrijf. Je moest staan. Nu weer gewoon van de weg, comité Efram in Abirti, comité Lelydorp. In Abirti vanaf nu weer gewoon van de weg. Latour Rotonde, Wintiwai in a blok dati. Loontuso, comité Tanga Efram. Nanga Lelydorp, comité Lelydorp. In Mustaina blok dati. Vanaf nu weer comité Lelydorp. Jullie volwas, je moest abi, wan vervoer. Wins awagi erele kwa sekrepatu, wolai usalai, INR bouwbedrijf olai oligiwagi. Je moest afvervoer tegen na bouwproject, efafara, INR bouwbedrijf olai oligiwagi. Je moest afvervoer lek forma. A derde sani. Tegen na roko, a roko e bigi aichuru, a roko e tapu for yuru. Volwas. Vierde sani. Je moest maar lezen van plattegrondtekening. Een plattegrond. Van je dikke fundering. Je moest maar markie afundering. Na een indeling voor ons. Je moest maar naar kwam bouwraam. Je moest met kwam bouwraam. Voor sa osso dis bouw. A forman ja met kwam bouwraam. En daarmee schrijven. A osso af dan speaker na T. Je moest maar doasan dat die lid forman. If you no man do you ano forman. Furo mai taki INR mina forman mima Aristong. Ano te Aristong ga also yun forman. No. Dat je moest man do. Leeswang plattegrond. Mino actio INR no go actio full leeswang betonberekening. Want usap tak yo kolol. Uno do you asandati. Maar plattegrond je moest maar lezen. Je moest man die kafendering, met de man, die kafendering volgens een plattegrond. Als een hoogte, je moest maar marken aan mijn veld. Je moest man, kota isri, fode isri. Je moest sapsot afmeten je fo. Je moest maar potde isri, potabouw folie. Je moest maar vul onder een isri. Alle de staan dat je moest maar duidelijk voorman. Met dit ra commando. Abong. Dat na Aroko sa je moest duidelijk voorman. Die bouwbedrijf INR. Sukoyo. Furoko. Zodat je kan chamoni. Gona also die je vrouw naar je king. 5 followers. 5 half was. 10 hand langer. Om een money ook kiezen. Wa followers. Ik kiezen. Het begin. 1500 SRD one day. Bouwbedrijf INR, wat vol was. Wat half was. 1250 golu. Wat hand langer. Je moest maar draaismenti. Sorteerstong. Klimabouwterrein. Dat tussen 800 en 900 golu one day of it. Hoe verstaan me? Zou nog mag doen. Damikba. If you na bus kondre, we roko bung, we roko tranga, mi lobeng. De bus kondre boy. We roko bung, we roko tranga. Maar zou na mag doen. We roko 60 day wa wiki. En you nego 50 day na dede osoyara. Alla days mafuno e dede. Alla days family e dede. 50 day wa wiki uangwa dede oso. En dat we ook al wiki dat van one day dat ik wel voorstot. Als dan dat niet tel.
If you sabi that your koroko na bouwbedrijf INR, dat hori tegen me voor tegen you, dat you no kan go beri alade. Walis no mo give you a kans voor go beri. A tweede lisi, you can go in a grevi na asma sa beri. Mek asma dat pa you. Want asanat ne kan. Her day we go na beri alade. Uno waroko, dat van de vrouw na ngap chief you onyang. Dat na de bus kondre balaf mi. We roko tranga, we roko boom. Ma u famire dede tum si furu. Omdat te we roko, om de ene dag we gwa beri. Gwa de doso, mino sabiera, moeilijk. Dat na bus kondre. Yang panisi. Teo bel mi. Dat dori tegi mi fu tegi you. Juno musnya lombo pepre. Want her die we go kaina na busi. Her die we kaina busi bere want u bere atulu. Men tret. Asandat neteri. Teo kola roko. Teo roko gi bouwbedrijf INR. In Kanaoso. Bigi Kanaoso. Bigi for your mate. Bigi katangalap sipa. Dai wasi dai karoko. Want her die we go kaina busi. Di kolo in busi. Go ka. Asandat fuck up. INR no wani. De Hindustani brayaf mi. Ei sunna. Titatel na pile. Titatel na pile. Tu jane titatel, tu jane. Titatelwa na pile. Acha. Te ko na roko. Liba titatel for you. Liben also. Acha. Na roko mango morobu. De sushi, alla de bevolkingsgroep op een probleem te de manier Europa. Usana marja na lok tu. Ubel mi, uep mi. Da motak na nga dhauri giunu. INR. Da otek bouwbedrijf INR otek uroko. Niet gubawe o no verdien. En de trasado saliku. Utaki. In alle geval zit je komt snel bij me. Voor de sma, ushi, ako mooi. Oesje, is het mooi gekomen? Is mooi gekomen? Is mooi gekomen? Ah, Tisha, kom. Is mooi gekomen? Kom, Tisha, kom. Oesje, is mooi gekomen? Is echt mooi gekomen? Ja? Ja? Isap saya doe ja? Tisha, kom. Ja, zo? Nateo ka. Risi. Ja. Nateo wasibal. Ng ice king. Okay? Mooi camera. Televisie. Kijk een film. Ik heb veel verhalen. En ik vertel ze met plezier. Sabat ik een film na tito. Nadat ook kon ja. Ja. Hoeken. Bankstel, voorzaal. Hoekbankstel, ja. Kleine studieruimte. Bureau, studeren. Administratie doen. Sab mooi. Hey, धनबाद. हमारे भाई में बहनों. अच्छा. Usian tang. Dawe bel. Uroko bung. Upsama shwiti. Dawe roko di ako.